Goedenavond, welkom bij een nieuwe aflevering van Savage Speed Nation. Eerst en vooral gelukkig nieuwjaar. Een nieuw jaar, nieuwe voornemens. En wij zien het alleszins heel zitten. Wij proberen dat hier tegen eind dit jaar race klaar te krijgen. Ja, ons best. Ons best doen, we zien wel. Wat doen we vandaag? Vandaag passen we de auto nog wat verder aan. De deuren worden aangepast, Veet is ermee bezig. Maar het belangrijkste is, straks gaan we gaan kijken naar Danicaars. Zij rijden met een competitie met een dragster met 3000 pk. En vandaag zetten ze die op de testbank en wij mogen dat een keer meemaken. Dus dat belooft alleszins heel spectaculair te worden. 3000 pk, ik denk dat dat zo wat maximum is dat we kunnen voor ogen houden. Het is een auto methanol funny car. Ja. En zij zijn er vorig jaar 2019 Europees kampioen mee geworden. Dus dat wil wel al iets zeggen. En voor ons is het een unieke kans. Dus straks bij Danica. Ja, dat zal ik wel doen. Ik weet het niet. Kijk voor wat hard tot de laatste mee. Ja, en toen laatst het wel. Astal! Zet er genoeg uit. Tussen de schelle vloer eruit. Waar moet er een bus komen? In bloem daar. Dus dat achter die aluminiumplaat onder de hoedenplank eigenlijk. Dat die dat. Dan die ook meer een beetje afkomen zitten. Ja. Kijk, wat dat was, nou ja, laat dan een ding onder wel af. Maar dit is voor de volgende keer. Beetje lekker BA. Voilà, we gaan stoppen. Het werk zit erop. Voor vandaag toch. Nu zijn we weg naar Danica's. Yes, een keer kijken hoe dat 3000 pk met testbank eruit ziet. En misschien ook wel gewoon wat ideeën opdoen. Een keer wat praten met ervaren racers. Wat dan zij ons aanraden qua motor en qua ophanging en dergelijke. Dus tot straks. Dat is nog altijd op basis van die Hemi van jaren 60. Generatie 2 dan. Ja. Dus op basis van de 4.600. Ja. 3200 pk. Bijna. Bijna 3200 pk. 521 chemie. Is dat het snelste dat er al op geweest is op de testbank? Dit is de dikste, ja. Degene die daar overheen kan, dat doen we voor niks. Ja.
dik genoeg is om daar boven te komen. Is dat dan in principe gebouwd op het maximum of is dat nog semi-betrouwbaar? Ik zal zeggen, wij rijden het heel seizoen met die motor. Maar die moet wel open. Daar wordt wel dikwijls gekeken. Ja. Dat wel. Kijken kost niks, hè? Ja, maar in principe wordt er niets vervangen. Allee. Nee. Wij doen elke keer als we gereden hebben, deksels eraf, klepspeling, klepveren druk, Ja. lagers kijken. Ja. Dat wel. Ja. En als er iets is dat we denken van, dan gaat het Ja. met elkaar of wat dan Ja. nu. Beter lager vervangen dan een risicopartner natuurlijk. Ja. Maar normaal gezien, die motors die hebben wij al lang. Ja. Die worden goed verzorgd. Dus, Ja. als je met die motor moet bezig zijn met de mentaliteit van we maken een run en dat zal wel goed zijn, dan gaat je niet lang rijden. Ja. Er gaat altijd wel eens iets mis. Ja, het blijft mechanische denken. Het blijft een extreme sport. Ja. Als wij hier zo'n baan hadden, gelijk in Amerika, die mannen, ik zal zeggen, als het seizoen begint, hebben die al 200, 250 runs erop zitten. Testruns, Ja. voordat ze beginnen aan hun wedstrijden. Ja. Wanneer hebben wij 200 runs? Hoeveel jaar gaat dat duren? Dat is toch geen vergelijking, hè? Ja, Toch- ja. En toch rijden wij tijden die niet zouden misstaan als we in Amerika zouden zijn. Ja. Hè? Want dan zouden we in de top 3 meedraaien gewoon. Ja. Hè? Als kleine Belg is dat toch niet mis, hè? Nee. Zeker niet, ja, chapeau hoor. Hè? We hebben geen sponsoring, ik bedoel, wij doen alles zelf. Ja. Maar wij zijn ook racers in hart en nieren, hè? We zijn altijd daarmee bezig. Ja. Wij drinken ook wel eens een punt, maar dan moet dat heel ver van die auto weg zijn, Ja, anders ja. doen we het niet. Als we aan het eten zijn we altijd aan het lullen over die stomme auto eigenlijk. Hè. Ja. Eigenlijk er wordt over niks anders gepraat. En zou eens dit kunnen doen en zou eens dat en zo is dat. Ja. We zitten hier altijd bezig. Hè. Ja. En nu de laatste jaren is dat echt aan het dingen zijn resultaten. Ja. Ja, we zijn in 2019 zijn we kampioen geworden. Ja, Dat ja, krijg je niet zomaar. Hè. Ja. Daar moet je voor vechten. Hè. Nou, we zijn nu ook weer een week van alles aan het testen. Hè, want we hebben daar rockerstands, we hebben er andere op staan van een ander merk. Ja. Vergelijken, kijken, maar we hebben toch weer al 100 pk gewonnen. Ja, toch. Ja. Ja, dat is dat toch nog constant zoeken en verbeteren. En, Er is altijd iets. ja. Maar wij zijn heel fel gebonden aan regels, wat moogt jij, Ja. hoe moet dat. Ja. Ik zeg maar iets, hoogte van die motor vanuit de kascenterlijn is bepaald en zo. Dus, Ja, ja, ja. niet Dat is dat via bepaald. dus het is niet dat je zegt van ik ga dat maken want dat is beter en Ja. ik ga daarmee rijden. Want En die FIA-regels, wijkt dat veel af van die Amerikaanse regels? Of? Ja, dat Nee, zijn hetzelfde. van mensen, Ja. die Ja. nemen dat gewoon over. Ja. Dus in principe wat hier hangt is wat die Amerikanen mee rijden. Ja. Ja. Ja, want als we daar andere poliekjes mogen opzetten, hè, Nee, dat die blauwens wat meer boost maakt, dan gaat je heel ander vermogen Ja, zien. dat Dat mag mag niet. gewoon niet. Hè. ja. Je zit op 92%, dus dat is het dan. Ja. Ja, dus dan moet je een ander ding gaan zoeken eigenlijk voor... Details. Ja. Je moet eens weten hoeveel uren dat we daaraan zitten te knoeien. Nee, Ja, we hebben nu zelf zuigers. Heb je een bestaande zuiger gekocht en dan hermaakt tot die is wat jij wilt dat die is. ja. Ik wil zien of dat werkt effectief. Ja. En dan hier kijken of dat Ja. Ja. Alles wat we nu veranderd hebben ten opzichte van vorig jaar was toch een dikke 100 pk meer. Ja. Dus denk ik wel dat Dat was toch de moeite. ja, als je met 100 pk niet meer content bent, dan Ja. weet ik het ook niet meer.
En dat is puur met die tuimelaars dan te veranderen nog een ander ding ook. Nee, dat is een combinatie van de zuigers. Ja. We hebben nog in die kleppentrein nog van alles veranderd. Ja. Dus, Ja. en de motor laat het zien dat hij het graag heeft, dus dan is dat goed, hè. Ja. Ja, want er zijn mensen die zo van die motors een stuk of 6, 7 op een jaar nodig hebben om het seizoen te kunnen rijden. Wij doen met 1 motor, doen wij hoeveel jaar? Hebben we toch 2 seizoenen zeker gedaan, hè? We hebben 3 seizoenen gedaan. 3 seizoenen gedaan met een motor, gewoon Ja. dezelfde zuigers, dezelfde krukgas. Ja. Drijfstangen natuurlijk niet, want die worden moe. Maar Ja. voor de rest, die koppen en zo, dat is allemaal van 2012 en zo. Ik bedoel, Ja. dat is niet dat wij hier, het ziet er allemaal nieuw uit, maar het heeft al zijn ouderdoms. Hè. Ja. Maar wij onderhouden dat wel, hè. Dat is, 118 gallon per minuut. ja. 13 gallon per minuut in de motor. Ja. Vol gas. Ja. Dat is ook allemaal mechanisch, hè. Ja. Een pomp. Het is eigenlijk like een gewone kraan die is open toe. Ja. En dan hier zitten elke keer sproeiers in. En hier die kop, ook een baar door, er zitten ook elke keer sproeiers per cilinder. Je hebt er hier 4 voor te kunnen stationair draaien en onder die kop, dat is allemaal voor als jij vol gas gaat. Ja, dat zit in de kop eigenlijk. Ja, die sproeit eigenlijk op je klep. Ja. Normaal zit dat hier, maar we hebben een ander systeem, die zit nu in de kop. Ja. Maakt allemaal meer en meer vermogen. Ja. En ook minder risico dat iets kapot gaat, hè. Ja, Ja, want als dat hier hangt, dan je hebt Ja. een backfire, die blauwe die lift, dat is natuurlijk een vuurbal, even. Ja. Hier Ja, lopen dat allemaal kan wel. rubberen leidingen, die fikken allemaal op, hè. Als in de Ja. kop zit niet. ja, want die leidingen die hier aan die poorten gaan, dat is hetzelfde als dit hier, hè. Ja. Dus Ja, of als er iets, een stuk moe is en dat breekt af of zo van trillen, Ja. er komt wel iets uit. Dat zijn allemaal kleine slangsjes, maar als er druk op staat, dat is Nee. dat sproeit gelijk gek. metanol brandt goed, dus je ziet het niet, hè. Een tuinslang die... Ja, Nou, die pomp zal wel een paar tuinen kunnen voorhouden. ik denk die zwembad vullen. Tijd van niks. We zijn 22 of 23 jaar geleden begonnen. Ja, met die pick-up reed je ervoor al, hè. Ja, Dat die was erbij. een 97. 97. We zijn ook eerst van die pick-up naar Funica gegaan, een atmosferische motor Ja. op methanol. Die maakte toen rond de 700-800 pk en dan werd Ja. altijd betere kop opgezet en zo. Dus we hebben snel Ja. gezien naar de 900 gegaan. En in 2005 is die dan een stuk gegaan, hebben een Hemi motor gekocht met een blauw op. Ja. Ja, een hele oude Hemi. Maar Ja, iets dat wat al, dat lag al ergens 10 jaar, gewoon voor te proberen. Hè. Ja. ja, dan moesten we zo de zuiger, de stukjes terug erin leggen. En hem dan kunnen gaan rijden rond. Maar de eerste keer dat we met die motor heel was op hok gedaan, hè, 2005. Toen waren er heel weinig klasses, toen was het echt, je reed super gas, super comp indextijd en dan ging je naar competition en dan was dat een heel rare gemengde klasse, want je motorcombinatie in verhouding met hoe groter die motor was en Ja. wat power adder dat had, moest je een bepaald gewicht halen. De motor was toen veel te groot voor eigenlijk daar in die klasse te rijden. Ja, sinds 2008 hebben ze Super Pro ET en Pro ET ingedaan, dus je eigen index kunt ingedaan, dan kun je een motor maken wat je wil, de auto. Ja. Maar toen was dat niet, hè. Daar met die klasses die wat vroeger waren, die zijn allemaal gewoon doodgebloeid. Dat Ja. competition dat is weg, maar dat is te kostelijk. Ja. Iedereen wil gewoon iets bouwen en oprijden en een index rijden, klaar. Ja. Wat dan wel spannender maakt. Dan heb je mannen die met zo'n dikke motor tegen ene rijden, een gewone atmosferische motor die Ja. 8-9 gaat tegen ene die 6-0 gaat. Ja. En die verliezen dan, die tragen tegen die snelle Ja. en zo, en andersom ook. Ja, toen was het in principe puur kwestie van constant te kunnen, Ja. te kunnen rijden.
Je moet eigenlijk een index op je stellen dat je 8.5 wilt rijden. Je moet bijvoorbeeld rijden 8.5.0.0 is het beste. Ja. Maar niet eronder, want dan zit je Ja, gedisqualificeerd. En er zijn mannen bij in Engeland die rijden dat constant op een duizendste die hele weekend. Ja. Zowel met voor geblazen motors als atmosferes, maakt niet Ja. uit. In Engeland is de competitie heel hard. Ja. Als sportsman. Dat is ook de enige plaats waar de meeste rijden. Hè. Ja. Dan zetten ze op een andere baan en ze kunnen niks. Hè. Als die Engelsen één keer naar Hockenheim komen, dan is het ook gedaan. Hè. Ja. Dan krijg je daar niks klaar. Dan zijn ze aan het janken. Dan is het grappig. Ja, je moet verschillende banen op kunnen rijden. Hè. Ja. Als je altijd op dezelfde baan rijdt, is het makkelijk. Hè. Dus je Ja, ja. open, ze staan daar weer, we gaan daar rijden. Ja, want we kunnen uiteindelijk je weet op komt voorhand weer dat je Hockenheim. dat je moet afstaan en dat je moet... Ja, de bandjes moeten zo hard staan Ja. en we moeten dat asprojectje erin en bla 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 bla. bla. Ja. Zoveel toeren draaien. Wij moesten altijd inhouden hè, vroeger. Zo vervelend. Ja, ik kan dat geloof ik inhouden. En nu moet je, kunt je niet snel genoeg gaan. En dat is tenminste plezant. Dat is elke keer een uitdaging. En wat zijn jullie nu juist aan het doen? Olie druk maken. De riem eraan. Ja, je weet het nooit. Dat is een zwaar ding hoor. Ja. Als dat misgaat, dan vliegt hij. Ja. Wat weegt die blauwe? Ik denk 50, 60 kilo zo. Die moet je met 2 man ophangen. Die stuts hier, wat hiermee vast zit, die is speciaal dunner gemaakt. Dat dat breekt. Ja, dat Als is ik een wist kan- dat hij, Ja. anders duwt hij alles kapot. Ja. De volle erin. Ja?
vragen. En dat is, ja, dat is echt wel Ja, dat is wel. van 7000 tot 10.000 Dat is 9000. Ja, hier gaan we tot 9000. Als we toen het al aan de start gaan zeven, dan is het. Daaronder interesseert ons geen reet wat je doet. Ja, we zijn terug van bij Danny Cars. Spectaculair, ja. 3200 pk op een meter van ons. Die er 10.000 toeren draait. Ja, het was wel het was leuk. Maar ja, gewoon spectaculair. Uniek om mee te maken. Ook cool om te zien hoe gedreven dat die mensen zijn in het beleven van een hobby. Ja. Het is meer dan een hobby, het is een levensstijl. En dat is, ja, dat is wel cool voor te zien. Dus we hopen dat we ook ooit een keer op dat niveau zitten, maar ik vrees er al voor. We hebben heel wat ideeën opgedaan. Ja, veel tips gekregen. Veel tips gekregen, wat mensen gekregen. Onder andere wat tips gekregen rond keuren van zo'n voertuig, via keuringen en dergelijke. Dus we gaan ons er ten volle voor inzetten. En dan kunnen we misschien volgend jaar een keer op de strip. Hè. Alright. Tot volgende week voor nieuw knutselwerk. Yo.